Op de algemene ledenvergadering van de OLS-federatie hebben vicepresident Hubert Broens en ik aangekondigd dat het OLS in Meijel, en dat is op de 3 juli van 2022, dat wij plaats gaan maken voor nieuwe bestuurders van de OLS-federatie. De vicepresident en ik, we hebben tegen elkaar gezegd en dat ook in de ledenvergadering laten weten, beste schutters, na 9 jaar dan is het goed dat er weer nieuw elan komt. Niet dat wij, Hubert Broens en ik, dat wij er geen zin meer in hebben of niet meer enthousiast zijn over de prachtige wereld. Integendeel. Maar juist besturen voor zo'n grote en bloeiende vereniging, dan moet ze elke dag met nieuwe ideeën en initiatieven kunnen komen. En na 9 jaar vinden wij, Hubert en ik, dat het tijd is dat iemand anders dat ook gaat doen. De vergadering gaat nou een procedure vaststellen op het einde van het jaar, zodat we in alle rust goede mensen kunnen vinden die deze taak voor de belangrijke Limburgse schutterswereld gaan overnemen. Dank alvast en nog allemaal namens de vicepresident Hubert Broens en ik. En een goede tijd toegewenst. Hopelijk met zonder corona en met nog een heleboel evenementen in de komende zomer en in de herfst.